Rasta Brothers and Sisters. Hey, je weet dat jullie volgende week zaterdag in Borg spelen, hè? Er zijn er maar 100 kaarten, godverdomme. Ik wil het niet vandaag doen, we toch maken dan. Alright man, bloed man, bloed, come on man. Bloed. Een beetje vlotten, we hebben maar 15 minuten. Oh, hoor, ja. Rastafari man. Everybody say yeah, yo. Say yeah, yo. Say yeah, yo. Say yeah, yo. Schud ding op. En deze zwaar, schud ding op. En dat regent het natuurlijk, de verrekenen van zwaar. Schud op. Van de wiese zwaar, want hij schud ding op. Als ik de zover ik kom alweer weg. Wil ik niks verletten, maar dat is niks meer onder. Zo'n ik wil goed de voetenlijn, sta niet met zo'n groetje, maar het stuk weer op. En wie ze zwaar, stuk weer op. Zweet op de kop, van de wie ze zwaar, want het stuk weer op. Ik zit al met mijn zaterdag, dat ze neemt op een drie. Tweede koffie is voor niks, dat is voor stoel of niks. Dat is van een zoepen, dat geeft niks, want ik kan aan mijn moeder, want de surfing op. De vieze zwaar, surfing op. Zweet op de kop, want de vieze zwaar, want ik surfing op. Oké, hoe zit je in de lucht? 1, 2, 3, 4. Oh, ja, met dit is Steven, man. Oh, oh. Oh, dat ik een orgasme. Oh. Super, nog 1 keer, met z'n allen. 1, 2, 3, 4. Ja! Ik ben blij dat die box er geworden is. Godverdomme geweldig. Ja. Zweden op kop, Zweden op kop. Ja! Van de vieze. En we samen in de WW-band. De dover. Ja! Hey! Als ik je zo vlug. En ik kom nog weer weg. Wil ik niet redden, maar dat is niks meer over. Zal ik een goede boetelijn, sta niet met zo'n groetje, maar het steun mee op. En die zijn zwaar, maar het steun mee op. Ik lig helemaal op, ik weet niet hoe het is. Ik lig helemaal op. Daarop is zwaar, maar want hij steun mee op. Are you ready? Are you ready? Are you ready?